Oh, daar gaan we. Team Deathmatch. Is het 3 tegen elkaar? I think so. Oh jee, I'm fucked. Let's go! Oh jee, oh jee, oh jee. 2-1. Ik heb dit nog nooit gespeeld, hè, dus Ik ook niet. Waar gaan we voor? Dan ben je niet de enige. ik moet dus blijkbaar nu binnen een paar seconden mijn... Ja, oh jee. Team deathmatch. Oh jee. Oh. Nee, we zijn bij elkaar. Waar? Gaan wij bij elkaar, ik denk dat ik zie je wel heel snel. Ik moet... alleen Ruud moeten we afknallen. Ik merk het, help! Help! Oh, ja. Ah, je hebt een mooie groene hat, jong. Dank je. Wie zegt die? Dat zie je wel. Ik vind het niet kill. eerlijk. Ruud, waar ben Het kan je? wel even duren zo. Ik vind het eng. Hij zit gewoon in een hoekje. Ja, ik ben voor hem verstopt. Oh, ik heb geen parachute. Holy shit. Oh, dat is er maar 1 versus 1 dus. Bijna. Ik heb volgens mij zelfs nog dus verkeerde... Een keer gepakt. De verkeerde G gepakt? Een keer. Oh. Ik Gear. zit met een sniper rondrennen. Oh. Je niet verraden. Sst. Je gaat de verkeerde kant op, Ruud. Ik weet het Missie Ruud, Ja. where are you? Ik weet niet, ik ben naar jullie aan het zoeken. Jullie gewoon thuis waren gebleven. Oeh, ik heb iets leuks gevonden. Oh, fuck. Ik met zijn kop. Hij zei, ik heb wat niks gewonnen. Meteen Ik wordt zag het gebeuren. Ik ik vind het geen goed begin. Ja, Doe niemand mee. oh, oh, ik had je bijna. Als jij mij nu niet neergeschoten had, had ik jou. Dat is daar inderdaad waar je nu bent, Mr. Clippy. Achter is hij, bij jou is hij, achter je is hij. In dat gebouw, Ik ben in geen enkel gebouw, jong. nu naar links. Kut, is Ik zie hem niet. is Ik heb een achter je nu tegenwoordig weer. hoofd. Volgens mij zie je nu op de map, zie je niet? Map, hebben jullie een map of wat? Nee. Ik kan het zeggen. Oh, Als het goed is... ja, ik zag hem. Oh. Almost. Oh, Nog oh, één. oh. Yeah. Zie je weer dat grote hoofd waarschijnlijk. Hallo. Dat is niet echt de meest tactische outfit, hè. Nee! Ik wil die Motherfucker. neerslaan. Moet je vooral rennen, lul. Ik was achter hem Nou, waar is Mr. Big Head? over naar een ander wapen. Monsieur Ruud. Ik ben me concentreren. Sst. Het is stil. Aan de overkant. Ik weet niet Ruud, wat mijn kijk poppetje eens aan het aan. doen is. Kijk eens achter je. Nee. Shit. La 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 la. Tudududududududuut. Tududududududuut. Hallo, Mr. Bighead. Huh? Hoe kun jij nog leven, Bas? Ja, dat is deathmatch. Oh ja, kut. Oh, lekker eerlijk zo. Waar ben je? Zullen we gewoon ondergronds al gaan verbieden? We kunnen ook gewoon afspreken. Ja, is goed. Doe maar. Jij komt op straat. Ik ben niet bij die hoge silo. Ik ben bij treinen. Ik ga naar huis. You're about to lose. Oh, we zijn close to victory. Dat hoorde ik ook. Dat hoorde ik niet. You're about to lose, hoorde ik. Nou,
Oh, we hebben nog maar 1 minuut 27. Ik zie het Ja. niet pas. Oh. Dat was ik. Ruud. Nee. Oh, Got je wel bijna. ja, blijkbaar, ik dacht dat ik mijn AK had, dus ik was gewoon maar, mijn linkerhand wist ik op in te drukken, toen bleek gewoon ik een single gun rifle had. Ja, is kut, hè, jong. Nou Ruud, als je nu niet weet waar we zijn, dan weet ik het ook niet. Wat lief? Alsjeblieft. Oh, ik zag hem. You're Volgens mij. about to lose. Ja, ik zag hem ook. Maar een beetje is te die? laat. Links, links, links. Motherfuckers. Ah. Ah, kutmuur! Kutmuur! Die hadden we ons allebei al laden ook, hè. Waar ben je? 10, 9, 8, 7. You're close to Waar defeat. ben je? Ja, weet je, waar ben jij? Ik was op het hoekje gegaan, dus achter het hek. Ik was juist dat schuurtje in. Kunnen Het we is best wel wisselen? close toch, Ruud. Niks Ja. om je over te schamen. Ah, dat dacht ik. Dankjewel, Clippy. Hoppa, Yeah. ja. Hoppa. Level 3. En nu? I like. Like. Dit is best wel Nee, een kleine. Ik wou net Dit is zeggen, extreem klein. Oh, we hebben niet We veel hebben ook alleen keuzes. maar, ja. Waar gaan we voor kiezen? Voor handguns? Ik heb al gekozen. Jullie hebben Ik ga voor de katapult. Waarom ben ik zo lang? Alsjeblieft. First, Jij, katapult. Ja, dat is jouw probleem. Ik ga gewoon voor de katapult. Kijk goed. Laat toch elkaar gewoon slaan dan. Ja, fuck. Jij, hallo. Dat is ook oneerlijk. Ach ja, dat was het ook oneerlijk. Oh jong, oh. Wie is mijn kalkoen aan het gooien trouwens? Ja. Holy shit. Sneaky bastard. Iets met 2 kanten om omhoog te klimmen. Oh. Wow. Dat was wel Impressive, right? Nope. Oh. Nou, Oh, probably. nee. Oh, no. Hallo. Nee. Ik ben het hier niet mee eens. Nee? I protest. I object. Doei. Foutje. Oh ja, kut. Ruud was vergeten dat je... Oh. Oh, geen headshot. Ik verschrok van je grote hoofd. Leuk man. Hey. We zien elkaar wel wat vaak. Ja, Ja. Jammer dat het laden zo lang duurt eigenlijk. you took the lead. Hoe kan dit? Vals spelen. Oh nee, Ruud. Oh! Wauw. Ik weet niet wat er gebeurde. Nee, dat niet Ik eigenlijk. stond te wachten op... Ja, ik zit met een katapult hier te... oh ja. En nu heb ik tijd om naar boven te gaan. Tijd om naar boven te gaan. Oh, mijn wapen is leeg. Jong. Jong! Zal eigenlijk een kleine map, Bas. Ja. Nee. Ik sloeg je al 1 keer tegen de trouw Ja, rennen. ik zag maar- het. Dat is ook niet zo slim. Nope. Ja, inderdaad. Schaam je.
We zouden ook kunnen kiezen zo meteen voor alleen maar handguns. Zou Of alleen kunnen. maar Katapult. katapults. Zullen we dat doen? Oké. Ja, De zo volgende keer meteen. als we dood zijn. Ik pak nu een katapult en dan niet op mij Kijk. schieten dan. Ik liet mij doodmaken door Ja, jou. Oh ja, ik pak wel de baseball bat. Bas, ga eens dood. Ja, nee, hallo. Nee. Katapult. Pleeg zelfmoord. Hup. Ja, doe ik wel. Ik spring zo naar beneden. Dat is volgens mij echt nul, hoor. Oh, Daar zijn we nog volgend jaar bezig. Ik heb een katapult. ik ook. Ik ook, maar dat heeft geen effect. Jawel. Maak je toch dood? Oh, hey. Dit vind ik niet lief. Doet pijn. Nee. Ah, Oh, wat een headshot. ik heb een rood hoofd. dit werkt gewoon niet. Hoeveel hebben we nodig? Wow. Waarom komt er iemand met een shotgun langs? Ja, dat vroeg ik me ook af. Hoe kan je granaten gooien? Wacht, hey, een granaat is geen katapult. Hoe kun je granaten gooien? Oh, zo. Oh, fuck. Dat is een... Wegjack. Hey, katapult. Ja. Zeg hij. Ja, daarom ja. Ik Wat ga is een gewoon kat- weer met een... Ja, Ik zou die andere maar pakken. Hey, ik kan een katapult. Ja, mijn hol. Ik pak een handgun. Misschien is dat Ja. wat anders. De handguns dat heb en... ik niet. Ja, bij de volgende keer doodgaan. De volgende keer dan. Ja. Kan ik nu nog een punt scoren. Oh, shit. Shit. Nou, Hey, zelf. Kleppie. Nog één niet. Oké, Oh nee, ik heb echt maar nog één kogel. Vlug kogeldrapen. Vlug kogeldrapen. Oh, jong. Kokschoten. Was dat een headshot gewoon? Ja, dat was een headshot. Netjes. Oh nee. Die stond bijna naast me. Wie? Blijkbaar als je vanaf de bovenste etage springt, moet die duiken. Oh, Vanaf de bovenste etalage. Jongens. Ja. Oei. Jong! Clipje, doe me You're eens plezier. about to lose. Jo, fuck, ik wil die neerknuppen. knuppelen. Ja, ik had geen kogels meer. No, ik ga dood. Lalalala. Ja, Ruud is boven. Kijk ook. Oh, nu komt hij naar beneden. Jongen, doe eens lief. Jongens, ik sta stil. Aan de overkant. Failure is imminent. Ah, Hoe ligt erbij? Kontje moe. ja. Ik zag het gebeuren. Ik was zo aan het spectaten en ik zag je naar beneden donderen. Jongen, jong. Niet lief. You're about to lose. Oh, jammer. Ik ben ik als laatste ook nog. Hè. Wie heeft gewonnen, Bas? Wie heeft gewonnen? Oh, 16. Jij hebt gecheat, zal Bas. een, Jij hebt gecheat. Ik heb gecheat, hè. Ja. Zullen we voor een ietsjes grotere map gaan? Ja, een beetje een derde etage erop of zo. Niet leuk. Alhoewel, ja. Doe maar gewoon door. Positiviteit in de wereld brengen, huppatee.